Mario. Glendy, Daisy en Peach. Rijntje, Sally, Wonder en Uniek. Nou, de eerste keer op Jacobien. Ik ben benijd. Het is goed, Roddy. Er zijn verschillende mensen. Dus ik heb er alle vertrouwen in. Nou, ik ben benijd. Ah, super.
wanneer haast een beetje ondernieting. Dan weet je dat gedrag, hè? Maar die hollen dan wat. Dragen en doen, dat vond ik sowieso al goed. Het shirt en zo. Ja, ja, dat ik. De houding ik wel een beetje. Ja. Grut. Ja. Voilà. Goed. Ja. Wat je hem wel nodig? We gaan even het loon instappen. Oh, heerlijk. Ja, het is warm, maar het ruikt wel lekker. Oh, dat is fijn. Ik van de hinders. Ja. En van Jimmek, hè? Ja, dan voelen ze wat beter nou.
Oh ja, charmant.